Goh, dames en heren. Wat ben ik blij. Wat ben ik blij dat u er bent. U zult wel zeggen, wat zie je eruit? Dat klopt, mijn gulp staat open. Is niet leuk bedoeld, maar mooi meegenomen. Zo blij dat u er bent. Trommel. Goh, wat ben ik blij dat u er bent. Wou u die benen dan laten liggen de hele avond? Goed. Nou ja, ik moet even wegslikken, maar ik vind het verder wel in orde. Als ik er last van heb, leg ik ze wel bij het vuilnisvat. Goh, wat ben ik blij dat u bent. Ja, u zal wel zeggen, wat zie je eruit? Dat klopt, ik heb geprobeerd mijn cavia te wurgen. Tenminste, ik ben begonnen. Goh, en zo blij dat u er bent. Ik zit om 4:30 in de kleedkamer in Zwolle, gaat opeens de deur open, komt een voltallige hoofdstadoperette binnengezet. Ik dacht, één van de twee is fout. En dat bleek ik dus te zijn. Dus ik als een scheet naar het station. Toen bleek als ik de trein had genomen, was ik hier veel te laat geweest. Dus ik ben met het vliegtuig gegaan. Ik laat me met een parachute naar beneden vallen, wou die parachute niet open. Dus toen ben ik toch maar met de trein gegaan. Fijn, ik heb op het station heb ik die fiets gestolen. En u zal wel zeggen, wat zie je eruit? Toen ben ik de Dam over gefietst. En dat had ik beter niet kunnen doen. Er schijnt daar iets gaande te zijn met politie of zo. Ik begrijp er helemaal niets van. Ik liep alleen maar... Dat touw moet ik ook nog iets mee doen. Nou ja, daar kan ik me altijd nog een ophangen. En dat lied van, ik zal me intussen eerst even verkleden. Er staan twee flessen melk op de stoep. Zegt die ene fles tegen die andere, ik zou best een kindje van je willen hebben. Zegt die andere, dat gaat niet, want ik ben gesteriliseerd. Zo blij dat u er bent. God, dames en heren, wat ben ik blij dat u er bent. Ja, u zult wel zeggen, wat zie je eruit? Zo geen gezicht met die gymschoenen eronder, zo, hè? Zal ik maar even uittrekken. Gelijk de sok ook. Zij blij. Trok ze verkeerd door man. Ik kan moeilijk de hele avond zo gelopen natuurlijk. God, ik op dat station. Ik was zo blij dat er vandaag niet gestaakt werd bij de treinen. Want val niet mee om de hele reis zo over de rails te lopen. Ik heb niet veel tijd vanavond, want mijn vader ligt op sterven. Ja, lach maar even. Het is niet leuk bedoeld, maar mooi meegenomen. Valt niet altijd mee de leukste te zijn. Maar gelukkig ontvang ik nu en dan een brief van iemand die denkt dat hij nog leuker is dan ik al ben. Geachte heer, misschien is dit iets voor uw nieuwe show dat u kan gebruiken. Maar dat weet u zelf beter dan ik. Ik schrijf u, want zelf ben ik ook erg komisch, maar helaas gehandicapt. Dat is dubbel leuk, zult u zeggen. Maar nee, ik heb namelijk een houten been. De vraag wie is van hout, kan ik gedeeltelijk met ja beantwoorden. Ik ben nog niet begonnen hoor. Dit is echt zo. Ik kan niet meer optreden. Ik heb nog een tijd een nummer met een zingende zaag gehad. Maar al snel had ik geen poot meer om op te staan. Ik ben nog niet begonnen hoor. Dit is echt zo. We zijn in de lente naar Lourdes gegaan. Maar mijn been kreeg ik niet terug. Wel kwamen er allemaal takjes en blaadjes aan mijn poot. Zodat ik nu noodgedwongen thuis in de pokon zit. Ik ben nog niet begonnen hoor, dit is echt zo. Ik heb een houten been en een open haard. Nu ben ik begonnen. Maar dat weet u zelf beter dan ik, wat leuk is en wat niet. Want soms zijn de dingen waarvan je denkt leuk, niet leuk. En de dingen waarvan je denkt juist ook. En je moet een mop niet uitleggen, hoewel ik heb eens een mop uitgelegd en de mensen kwamen niet meer bij. Mij. Dat je in de tram voor niks probeert mee te rijden, bijvoorbeeld. Je krijgt een boete omdat je dacht, er schiet me wel iets te binnen. Maar dan lul je er niet uit. Later wel, maar dan is de tram alweer twee haltes verder en ik ben nogal slecht ter been.
Dus die haal ik nooit meer in. Vooral als het glad is en ik vergeten ben mijn prikbeen in te doen. Ik krijg twee vrijkaartjes voor de nieuwe show als ik afgehaald kan worden in verband met mijn been. Met mijn been in verband. Collegiale groeten, J. van Eyck. Goh, dames en heren, wat ben ik blij dat u er bent.